Motorsloper Leo Schuil jouwt hem zelfs nog 4 uur de tijd en dan houdt het ermee op. Dat zal nog een hele tour worden trouwens, want 2 pakhuizen en een paar bijgebouwen staan graatvol met motorframes, banden, helmen, motorblokken, kilometertellers. Neem het maar op, Leo Schuil, hij had het. Ja, ik probeer ze dus wel allemaal te verkopen nog, want ik wil toch met een jaar of 4, 5 wil ik wel stoppen, dus dat zal toch een keer eind aan moeten komen dat. Maar hij won heel soort, hè? Ja, Nog dat- een verkeepje binnen 4 uur. Nou, ik probeer het, hè. Je bent het aardig krap. Ja. Het hier liggen hoofdzakelijk onderdeel van diverse motoren. Nou ja, hier eigenlijk hetzelfde verhaal, hè. Hier ligt ook van alles. Nou, ik heb bovenop een zolder, daar kunnen we ook wel even heen. Nou, zoals je ziet, er liggen hier nog een aantal tanken van diverse motoren. Wat is dit voor ding? Dat is een vleugeltiptank. Die komt van een Gloster Meteor, een straaljager. Dan hadden dus aan beide kanten onder de vleugels had deze tank extra benzine. Daar heb ik dus ook een aantal van gehad. En nou ja, ik wil altijd nog eens een keer een bootje van bouwen, maar dat blijft erbij. Maar hoe kom je er nog niet vrees? Nou, ik heb heel veel van het leger gekocht dus. Heel veel materiaal van het leger. En toen heb ik 28 van die dingen gehad dus in één keer. Maar wat maakt je maar 28? Nou, toch weer verkocht hè. Ja, hè? Ja, toch weer verkocht, ja. Ja, er waren een aantal, die waren de stukken, die zijn, want het is aluminium. Dus die zijn in het aluminium gegaan. Wat vrees je daarvoor? Nou, ik vroeg toen 300 gulden. Oh. Ik had ze al in de guldenstijd had ik ze al hoor. Dat, Dus voor Ja. 15'tjes dan... nee. Oh. Nee, dan hou ik zelf nog. Ja? Ja, echt. Hoe kom je aan al dit spul? Dat is ook allemaal van het leger. Allemaal van het leger geweest. Dozen vol. En al die helms dan? En helmen, ja, dat is nou ja, hier liggen er maar een paar en die andere loods liggen maar meer. Dat zul je straks nog eens zien dat. Oh, er binnen maar een peer. Ja, ja, die zijn maar een paar echt. Oh, ja. Nou ja, deze zolder lag voorheen ook helemaal vol. Dat is ook aan de ruimte gekomen. Maar heb je dan wel eens wat handel? Ja, regelmatig gelukkig nog wel mensen over de vloer hoor. Maar ja, ik heb heel veel de laatste tijd aan clubs verkocht. Ik heb hier diverse clubs gehad. Ik heb hier de Masters Club gehad. Ik heb de Pool Club hier gehad. Ik heb nou, vorige week de Michael Club gehad. En die kopen dan alles wat van één merk kopen ze dus. Okay. Maar ja, nou ja, dan komt er af en toe nog wel gewoon een particuliertje. Die komt natuurlijk. Jongens dat. Maar dit lag is ook helemaal tot plafond vol. Maar helemaal vol hier. Hier kon je echt niet lopen, het lag helemaal vol. Ja, want de binmeester die zeggen, goh, wat een rotzooi, maar Ja. voor jou is dat Nee hoor, nee, en voor de liefhebber ook. Ik zeg voor de liefhebber ook. Je moet een oude motoren doen en dan zie je het echt. Dus zo skarrel je jou hier wat om? Ja, dat... Ja, hier heb ik nog wel bezigheden. Ja? Ik zeg, hier heb ik nog wel bezigheden. Lik je verf hier en daar misschien? Of, Ja. maar zeg volle spul, dan heb ik miljonair bij ze kennen, nou, zo'n beetje of net. Uit allemaal verkoopt, ja, en ik zal het naar de waarde hebben, dan misschien wel, hè. Ik heb wel eens iemand gehad die zei hij voor ieder onderdeeltje een gulden kreeg, dan was je heel erg rijk. Ja, ik zei, was maar waar. Dan ook alles, hè. Elk onderdeeltje zo pakken en dan... Ja, dan praat ik over gulden natuurlijk, maar een euro. Ja. Dat. Ja. Nou, en hiernaast nog zo'nzelfde hal nog. En nou langzaam de afscheid van nemen? Ja. Ja, ik probeer echt van het jaar dus wel dat ik ermee stop.
Dus je moet het in dit jaar alles nog op zin te... Ja, proberen. Hè. Ze proberen. Dat, Dat is een beste klus. ik hoop dat het me lukt. Ik hoop het.